belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. De voorzitter van het College Financieel Toezicht Curaçao en Sint Maarten, professor Grades, hield gisteren een lezing. Dat ging over de financieel-economische situatie van Curaçao voor en na de coronacrisis en het financieel toezicht. De lezing werd druk bezocht. Grades ging uitgebreid in over de situatie op Curaçao en er was ook veel ruimte voor vragen. Een groot deel van de nieuwe regering van het kabinet Pik-Pisas was aanwezig, evenals veel parlementariërs. Aan het eind zei Grades dat Curaçao een prachtige toekomst voor zich kan hebben als de juiste beslissingen worden genomen. Hij riep de regering op dat ook daadwerkelijk na te leven. Er zijn problemen op Curaçao die al lange tijd spelen en nu daadwerkelijk aangepakt moeten worden. Dat zei de voorzitter van het College Financieel Toezicht, Raymond Grades, gisteren. Daarbij gaat het onder meer om een structurele economische groei, het aanjagen van investeringen en het op orde brengen van de begroting. Maar ook een structurele verbetering van de productiviteit. Alleen dan kan de huidige zorg en sociale zekerheid ook voor de toekomstige generaties behouden blijven, aldus Grades. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração chiquinho no meio do mundo. Se a botar coração, nota importância, botar ela flow. A botar coração, botar me um lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo ou chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor Curaçao. De Extra meldt vandaag dat er in Venezuela hard wordt gedacht aan het opnieuw openen van de grenzen met Curaçao, Aruba en Bonaire. Het zou alleen gaan om vervoer. Dat betekent dus dat de commerciële relatie tussen Venezuela en de eilanden weer kan beginnen. Op dit moment is er nauwelijks sprake van handel sinds er sinds 2019 door Venezuela is besloten de grenzen te sluiten. De AVBZ op Curaçao heeft een tekort van meer dan 8 miljoen gulden. Dat blijkt uit cijfers van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. De AVBZ is een volksverzekering die aanspraak geeft op een tegemoetkoming in de kosten van medische behandeling en verpleging van chronisch zieken. In die zin heeft het een ideeel doel. Het probleem is nu dat er een enorme schuld is opgebouwd. De Extra schrijft er vandaag over. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Parlementariër voor de partij MAN, Giselle McWilliam, is blij dat in de kerk van Lagoen weer ramen in de kerkgebouw zitten. Die waren eerder gestolen en dankzij een donatie konden er weer nieuwe geplaatst worden. Ze vraagt wel aan de bevolking van Lagoen om in de gaten te blijven houden dat alles goed blijft gaan met de kerk. Er is sociale controle nodig, aldus McWilliam. Op 25 juni zullen er verkiezingen plaatsvinden voor een nieuw bestuur van de vakbond APVO, de grootste vakbond van Curaçao. In de Extra deze week veel aandacht aan de mensen die zich hebben genomineerd om zitting te kunnen nemen in het nieuwe bestuur. Daaronder George Hernandez. Hij heeft al 23 jaar ervaring in het bestuur van de APVO en zegt dat juist die ervaring van groot belang is. Op hem kan gestemd worden als voorzitter van de APVO. De
De Extra schrijft vandaag over de Curaçaose honkballer Didi Gregorius. Sinds juni vorig jaar heeft hij niet meer gespeeld voor de Philadelphia Phillies. En het is onzeker wanneer hij weer het veld in kan gaan. Er staat nog geen datum op de agenda wat dat betreft, schrijft de Extra. Zoals bekend heeft Gregorius last van een ontsteking aan zijn rechter elleboog en wordt hij daarvoor behandeld. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.